Kijk, daar komt er een aan, hè. Zie je, een mooie kale snavelbasis. Ja. Daar zijn die volwassen roeken natuurlijk goed aan te herkennen, hè. Dat is wel een heel mooi herkenningspunt. Ja. En waar komen ze nu vandaan? Vandaar, oh, ze komen van alle kanten eigenlijk. Ja. Ze komen waar ze voedsel hebben gezocht in die buitengebieden. Dus ze zijn de hele dag bezig geweest met voedsel zoeken? Ja. Scharrelen? Is dit Ja. een roek? Ja. Echt. Ja. Ja, witte, Kijk, koudje ertussendoor, kauwen komen er tussendoor. wit-grijze snavel. Kijk, daar zie je ook, hè, daar komen daar zo'n beetje Kauwen. de eerste, kijk, die komen er binnen. Komen er weer wat aan, zie je. Als je kijkt, hè, daar bovenin, hè, dan zie je een nest en daar zit dan zo'n beest op. Dat is wel echt even mooi om te zien. Even zeggen. Hè, er zitten dan eden op en dan komen er wel steeds meer bij, hè. De roek lijkt erg op de zwarte kraai en de raaf, maar heeft een lichtgrijze, vrij puntige snavel en verhoudingsgewijs kleine kop. Ook zijn roeken hele sociale dieren die in kolonies leven. Komen er nog steeds wat binnen, hè? Nou, en zo zoeken ze eigenlijk allemaal een plek in die boom om daar straks te kunnen slapen. Kijk, je gaat ook steeds meer zien dat ze wat solitair wat gaan zoeken. Hè? Dat ze wat op afstand van elkaar blijven. Dus straks zagen we nog echt zo dat ze en bij elkaar en alles. Iedereen probeert, het lijkt wel of iedereen probeert een beetje een plek te zoeken voor zichzelf. Nu komt er iets meer rust in. Ja. Tot hoe laat zitten ze hier nou? Morgenochtend, denk je? Nou, ik denk het niet alleen, ik weet het zeker. Die zijn morgenochtend zo tussen 8:30 en 9 allemaal vertrokken. Ja. Ja. En dan gaan ze weer op zoek naar voedsel. En dan, Gaan ze weer naar de uiterwaarden. Ja, dan kunnen we ze weer aan de uiterwaarden zien. Ja. Ja. Ik zit hier nu in het buitengebied van Zutphen. Zutphen ligt daar achter me. En ik word hier omringd door ganzen. En hier achter me in dit weilandje zit ook een groep roeken. En die hebben een notenboom ontdekt. En die vliegen af en aan met nootjes. En dan landen ze hier achter me op het weggetje of in het gras. En dan gaan ze die nootjes fanatiek kraken met die grote snavel. En wat ik ook nog ga proberen te filmen is dat je kan zien dat zo'n roek echt een hele grote keelzak heeft. Waarin hij eten kan bewaren. Eigenlijk hij kan dus in één keer best wel veel eten verzamelen en het pas later doorslikken. En wat wel grappig is om te zien dat eigenlijk elke keer als er zo'n roek met een nootje aankomt, dan wordt hij geschaduwd door 1 of 2 koutjes. En meestal wachten ze geduldig totdat die roek klaar is en eten ze de restjes op. Maar heel af en toe zie je dat ze met z'n tweeën het durven om zo'n roek weg te jagen. En dat wil nog wel eens lukken. Maar het is leuk om te zien dat die roeken en koutjes eigenlijk net als in de bomen in Zutphen, waar ze samen slapen, dat ze hier ook samen optrekken. Hoewel ik het idee heb dat die koutjes er meer profijt van hebben dan die roeken. Die koutjes wachten gewoon af totdat ze het eten op kunnen eten van de roeken. Schijnbaar hebben roeken dus een soort vast patroon in hun eetgedrag. 's Ochtends houden ze er meer van om gewoon eten te eten wat gewoon zeg maar voorradig is. Wat hier gewoon ligt, waar ze niet altijd veel moeite voor hoeft te doen. Zoals bijvoorbeeld noten. En dan later op de dag gaan ze actiever zoeken. En ik zie sommigen hier inderdaad ook al, het is nu tegen de middag, meer zeg maar echt in de bodem spitten. En hoopjes aarde omgooien en waarschijnlijk op zoek naar meer dierlijk voedsel, zoals wormen en dat soort dingen. Dus je ziet eigenlijk 2 verschillende soorten fourageertactieken. Grappig om te zien